Ik zou vooral niet komen op 27 november naar de Maastrichtskwartier live. Want het wordt niet leuk. Geen kaarten kopen. Niet doen. Daar is de vrijdagmiddagborrel. Ja, weer dansen met z'n allen. De tent gaat op en neer. De vrijdagmiddagborrel. Ja, het is weekend en dan gewoon voor weer. Oh, ja, maar Is wat dat te? Ja, dat is leuk, ja. Ja, 27 Die zitten nu november. allemaal in de auto te kijken. Die zitten stief. Die zijn in de linkerbaan op die rijden. Ja. Nee, de rechter zeeflaan. 27 november, jongens. Ik heb het gehuurd, hè. Kaarten kopen, het gaat echt gehaald. Misschien zien we zelfs al uitverkocht. Ik weet niet wie de stand Ik van ga er zaken niet is. bij. Nee. Ja, leuk. We gaan het hebben over de studenten in Maastricht en omstreken. De Karaoke Kings hebben daar een hele leuke nummer over. Hè? Studenten. Ja, die hebben wel meerdere leuke nummers, maar die zijn toch niet gans draaibaar. Nee, dat is waar, dat is waar. Maar wat hebben ze over studenten? Zing maar op. Karaoke Kings OO Maastricht. Oké. Wat vind jij van studenten? Is het een vloek of een zegen voor Maastricht? Beide. Oké. Ik heb de laatste 10 jaar dat ik steeds meer Engels praat. Ik kan het op zich positief zien. Leer ik nog gaat. Ja, kijk, is natuurlijk wel zo in de horeca en in het centrum van Maastricht werken veel Engelstalige studenten, denk ik. Maar ook de lui die in de winkel komen en de lui die Ja. Gildex, dan is het, can I ask you something? Ja, you speak English? Yes. Want anders had ik niet zo gereageerd. Maar Ja. dat terzijde. Maar nee, ja. Nou, ja, op zich, ik denk dat we studenten dat goed nodig hebben. Ik denk dat zonder studenten is Maastricht een dorp. Het is een zegen, maar het is ook een vloek. Ik denk dat bepaalde weken in Maastricht echt wel te lijden hebben onder het studentenleven. Dus als dan mezelf wonen met jong kinderen in een straatboe. Misschien ook 20 studenten hoe ze zien. Hoe ze zich samen oppotten tot diep in de nacht. Feesten. Wordt gedronken, gefeest. In de tuin wordt gebarbecued in de zomer. Dan moest het maar even gaan wonen. Hè. Maar dan ben ik misschien wel een beetje dingen. Maar die studenten, hoe ze waren die er al toen die lui daar kwamen wonen of andersom? Dus dat is ook altijd wel de vrouw. Want dat is altijd kijk, die lui, natuurlijk die zuivering. Ja, overal zuiver. Ook op locaties die al weet ik hoe lang bestaan, hoe feesten, partijen. De boeren en een keer andere lui komen wonen. Ja. En die dan zeggen, ja, maar ik heb even last. Ik heb De pasterij, die een keer. bijvoorbeeld. Ja. Thyssen. Ja, bijvoorbeeld. Dat denk ik, dat weet ze. Als ze nog eens Soms wonen. even het vliegveld moeten en dan vinden ze de vliegtuigen vervelend. Nee, maar ik denk wel, met studenten, Hoezer, is natuurlijk een aantal jaar geleden, waar het helemaal in tot huisjesmelk als ze alles gingen opkopen, die normale Hoezer gingen verbouwen tot er 6 lui in kosten wonen, Ja, in plaats van 2 in of plaats van een gezin. Maar dus, daar was niks tegen te doen. En dus als dan maar in een keer 6, 18 jaar heeft gekregen, Ja, nee, ja, zeker. ik geef het te doen. Ik denk dat de studenten de stad kleur geven. Je geeft wel leven aan de stad, ja. Maar van de andere kant soms ook, de voelt zich soms een vreemde in de eigen stad. En dat is op zich ook wel eens apart om met te maken. En vooral als ze een keer op een zondag tijdens een vakantie de stad in loopt. Ja, dat is gewoon allemaal gewoon niet Maastricht. Maar dat is toeristen, hè? Dat is weer gedaan anders. Ja, toeristen, Ja. ja, studenten toch ook. Of Ik ze denk op dat stap in de gaan. Op vakanties stap zien ze wel weinig irritant. studenten. Ja? In de vakantie zien de studenten gewoon terug naar huis. Nou ja, toeristen. Grootmies, Ja. toeristen. Het is grootmies. Het Ik heb een weer fout geleerd. gemaakt. Het Nee, weer geleerd. ja, dus... Wat maar, er kon komen. bijvoorbeeld de wedstrijd zelf en de feestfabriek in de Roto, het is toch allemaal... Als daar hut vol met Hollanders is toch gewoon ganz anders. Ja, helemaal met de eens, ja. Dus, En ze zijn niet per se leuker. ook helemaal met de eens. Geven ook niet meer geld uit. Kijk, wie is zelf de De hand op leeftijd... de knip. Ja, behuurlijk, We ja. drinken al van tevoren heel veel in natuurlijk. Ja. Gebeuren lastig. Dat ook Menen heel erg. of het van... Hun is. Ja, dat maar dat heeft ook met de leeftijd te maken natuurlijk, hè. Ik denk in ieder gemiddeld dans, stap, café, boet, hutje, mutje vol staat met 18 tot 24-jarigen. Tot de sfeer over het algemeen wel ongeveer hetzelfde is. Ik denk ze ook met, ik zeg maar, het vol met Maastricht is toch hetzelfde dan met de Ja, Hollanders. want ook die gewoon bij elkaar stonden en vullen zich samen in een groep studenten, groepen en verenigingen. We hebben allemaal dezelfde truikjes aan. Just wie een voetbalteam. Ik vind de studenten wel echt smerig eigenlijk. Ja, Ze ja. zijn wel vies, hè. Zeg eerlijk. Als ik als Er voetbalteam... zit een vettige van bij. dat- Dat ja, wordt top Viezig al. haar en dan altijd vol kleren. Ja, maar dat komt natuurlijk omdat ze... Maar toch is het toch wel een verschil, vind ik. Je kent niet alle studenten en een schegel. Ik zeg je dan maar Oké, mee. Nee, maar het is natuurlijk wat ik bedoel te zeggen is als die als een voetbalteam op stapje is in een andere stad. Ja, dat is voor ook vettig.
Precies, dan kun je ook als groep binnengelopen. Mensen die wachten, zo, hij gewoon wel eens even laten zien wat we doen. Heb je Ja, gezien? maar nee, we doen niet vettig qua drang of zo, maar echt gewoon smerig. Gewoon, Smerig. ja, smerig. Ja. We zijn gewoon allemaal smerig. Ja. Nee, maar dat, Is dat niet ook wel een vooroordeel? ja. Ja, maar ik denk dat het inderdaad de hubsters inderdaad Snap erbij. je wat ik Weet je, bedoel? ik denk dan wel eens Zoals ze bij de scouting zitten. Ja, dat idee. En Ja. dan kies je naar die schöne en denk je, oh, kut, gek. Dat is wel Ja, met en die allemaal die handen haren zwienen, doe je otter in de nek. Nee, maar dat is wel zo, Ja, ja. dat Match waren it. veganisten. Ja, Ja, dat- dat waren dat weer. Ja, dat zijn vegans. Vegans, ja. Nee, Dus maar, onder een oksel en dan doe je een otter. ja. En dan Nee, maar brede het- trui. ik denk, het prototype student heeft natuurlijk geen goede naam in de Maastrichtse Maar wereld. bestonden nog Maastrichtse studenten voor Natuurlijk. ons af? Ja, Maar die ja. zitten boven in Holland. Ja, maar, Nee, maar ook hij je zit Nee, natuurlijk zeker. echt al vrij lang in een studentenleventje met rijden. Ik heb er wel steeds, Zeggen, min- want student, steeds dat minder is- met, moet ik dat is eerlijk zelf niet zeggen. geweest, hè? Ja, Leeuwenborg, ja. Met die Ja, Xaver. dat was mij. Ja. Vond ze dat student? Nee, maar eigenlijk... Heb je goed studiefinanciering gehad? Ja. Oh. Dan moet je dat toch eens opvragen. Of Maar je dat doet kan- geleerd. oké. Nee, maar dat is wat ik zeg. Je hebt dat allemaal niet gehad. OV-kaart hebben we niet Dat gehad. heb ik ook gehad. Maar ben ik eigenlijk een student Want die was geweest? wel eens 3 weken geleden de eerste keer met het openbaar vervoer gegaan. En de des neem je anders, hè? Nee, ik ben nu 2 keer met, Of is dat met gewoon de een autobus trein, dan inzet? Nee, ik ben 2 keer met de trein geweest. Oh, wat chill. 2 keer geslapen al. Ja. Perfect. Dat is toch wel wat toch Oh, gelijk. toch leuk, ja. Toch Ik leuk. kreeg gewoon nu de rekening van de NS. Dat vond ik minder aan. Maar. Nee, maar... oh, Wild slapen. Wie? Wild slapen. Wild slapen, ja. Nee. Maar ja, goed, dat was prima inderdaad. Die tijden, of die keer dat ik ben geweest, waren wat top. Maar goed, echt student ben ik niet geweest. Nee, maar echt student beste als de... Lid van een vereniging. ja, en dan ga je zo van aan de stad. Dan ga je op een kamer wonen daar. Wat bedrijf is, moest ze €900 voor betaald. Ja, dat heb ik gewoon niet gehad, nee. Maar ik heb natuurlijk wel door mijn werk en mijn draaien... Ja, veel met studenten. hier wel met studenten te maken gehad. En wie zelf in ongeveer in dezelfde leeftijd zat, was het echt wel een vette tijd, hoor. Wat even met gemaakt samen. Ja. Daar had ze vaste gasten wat daar iedere dag kwamen. Echt letterlijk iedere dag. En daar had ze een band met opgebouwd. En dan leerden ze ook van de andere kant kennen. Dan is het echt wel leuk wat die jongens en die gasten allemaal uitspoken en wat ze doen. Maar ik moet wel zeggen dat er nu naarmate het ouder weer ook wel steeds minder met Ik hup, vind het hoor. niet heftig dat ze zelf nu zegt van ik merk dat ik ouder word. Dat ze dan denkt van, poh, Ja, met zo'n dingen heb ik nu moeite of zo. Dat is best raar eigenlijk. Want vooral het let over muziek. Ja, vroeger was alles beter, vroeger was dit. En dan dacht ze altijd, ja, hallo. Dat groeit er al wel een beetje uit, hè? Ja. Dan ga je zo de fases in van het leven. Ja, maar vroeger vond ik het wel grappig als ik dan gewerkt had en ik woonde toen dat tijd in de buurt van de universiteit. En dan zag ze dus eigenlijk die gasten wat ze kwartier voor 6 naar boete gekeerd had. Veel hadden nog het opgeruimd en ik ging om 7 uur voordat ik ging slapen een rondje met mijn hond. Zag ze de eerste alweer met de tassen naar de universiteit gewoon. En denk ja, wie krijgt ze in godsnaam voor elkaar? Maar die Ja, zien nu dokter. Ja, precies. En die moeten dich nu helpen als ze krank is. Eigenlijk is het niet te bevatten wat die eigenlijk van een studententietje doen hebben. Nee. Maar goed, ook dokters en zo, hè, ik zit nu wel eens op feestjes en dan denk ik, oh, poh, met die morgen opereren. Vind ik ook heftig. Een oogoperatie. Dus, Waarschijnlijk, aorta moet er even goed ja, liggen. plaatsen. dan denk Ja. ik, en dan merk ze wel dat die ook student zijn geweest. Zeker, zeg maar. zeker, Dat ziet ze zeker, dan niet zeker. gehoord, hè. Ja, dat als ze dan een paar putjes beren, dan komt de maar, student naar jongen, boven. dan zeg je, ja, van met een feestje, het zijn allemaal dokters. Ja, dat zal nee. niet gebeuren. Het zijn alleen maar dokters. Dokters. En we hebben natuurlijk ook weer voor degene die nu voor de eerste keer luistert, dilemma's hè, of vragen of speciale dingen wat op ons briefje wordt geschreven. En we hebben de eerste is, je wordt wakker in een vreemd bed na het uitgaan. Liever naast een docent wakker worden of de ex van je beste vriend? Nee, laat maar af en eens een Dat is keer een gezegd. Docent. Ja? Of docenten. Ja, docenten. Ja. Ja, ja. Ja, je mag kiezen. Oh, maar Ja, je mag kiezen. in de minumetten. Maar anders over de docent gewoon, hè. Voor docent, ja. Docent. Ja, dat is het. Maar docent. Ja, denk ik wel. Wat? De docent? Ja. Te? Ja. Oké. En die? Als dan, maar toen of nu? Ja, toen. Ja, precies. Ja, toch ja. wel, geef het even een naam. Maar Kies gewoon kijk, is zo specifiek. nooit meer trots op mezelf zien als ik neven een ex van een kameraad van me zou wakker worden. Ja, ex, hè? Ja, maar dan alsnog Nee. zou ik niet trots Nee? op mezelf zien. Dus dan zou ik altijd van docenten gewoon, ja. Ja. En dich? Ik Allebei moet tegen het eerlijk zeggen, Mich. Nee, wie had het ook docent, ja. Dat is op zich ook wel een leuk verhaal.
Dat ze denkt, nou, Oh, ik dacht, nu kunt het. kent je Dat is de... ook wel een leuk verhaal. Ja, Ja, nee, ik nee, heb dat nee. zeggen. Je moet Ik het moest een even keer vertellen. nablijven, hè. Ja. Ik ben eindelijk keer bij een Dat is docent Cetra, heb ik een film opgenomen. Nee, ik heb eindelijk een keer bij een docent blijven slapen. Vertel. Nou, we moesten voor we hadden een broerlof, eigenlijk al heel lang geleden. En die ging trouwen en ze hadden nog lui en nu die deed operen. En Vera is hier met de klas daar blijven slapen. En toen kwam ze, dus we waren ons om een kleien en we gaan slapen. En ze kwam binnen. Zo van, ja jongens, bedankt. En zo, een beetje zo. En dus iedereen voor de graf en alsof ik naakt was, zeg maar, met mijn onderbroek gewoon zo van, zo'n beetje zo. Hè? Je herkent ze wel meteen, hè? Ja. Ja. Toen al, hè? En toen zei maar ze had er een bril niet op. Ze zei, ik heb me een bril niet op, dus kleine dingen zijn niet goed niet. Dat is dan op zich wel grappig. Ja, dat is het wel gewoon leuk. opgelost. Ja. Ja. Toen Dus dacht ik, en dat is docenten ook niet zijn- meer veranderd, hè, sindsdien. Nee, dan zit er een bril nog heb je- steeds niet op. Nee, Nee. nee, precies. Nee. God, dat staat er gewoon tweede dings op. Zit er een bril nog steeds te doen. En wie uit worden die Grote docenten hoeklens. toen? Op dit? Wie uit worden docenten toen? Boah, zal over 30 zien misschien. Toen Ja. al? Toen al. Die was denk toen ik. En dat is- 24. Nee, misschien nog wat jonger was hij. En ik was toen 15 of zo. Oh, 16, 17. wel een beetje een guilty pleasure. Ja, misschien wel. Ja, achteraf Ja. gezien Ja. wel. Maar ja, we waren ook hun huwelijksnacht, hè, na de broerlof. Dus. Nou ja, je zoon, dochter kiest voor een passiestudie. Zonder baankans. Of ze kiezen een studie die ze haten met gegarandeerde baan. Ja. Oeh. Ik Ja, zou dan ik de stiet er even eerste met praten. ding. De eerste. Ik denk dat passie toch altijd wel... Ik heb in mijn vreugere... Ik wou zeggen mijn vreugere leven. In mijn vreugere leven, zeg leven. maar. Een parallel leven. Ja. Tweede leven. Tweede lever. Maar toen heb ik te diks gezien, zeg maar, tot kinderen gepusht worden. En tot uiteindelijk natuurlijk nu naar boven komen van dat het toch niet is geweest wat ze eigenlijk toen Gehoopt hadden hadden. gewild. En is dan... Maar die hadden baankans, maar die zitten nu toe. Is. Wij zijn Ja, spreken, bijvoorbeeld, dat weet ze je. ongeluk kregen. Ja, of- tot ze eigenlijk niet hun eigen ding hebben gevolgd. Toen Mhm. op die, ik zeg maar het. En dat is niet heel veel voorgekomen, maar ik heb het wel gezien. Mhm. Dan denk ik als ik dan naar mezelf kijk, ik heb niet heel goed gestudeerd, maar ik doe wel wat ik leuk vind. Mhm. En dat vind ik bij zo uitzien natuurlijk ook. Die, Maar ik denk ook dat de tijden nu, tegenover wie veel studeerde, en dat is dan denk ik 20, 24 maar jaar ik ken ook geleden. niet meer dat ik studeer. Nee, maar onze generatie dan studeerde, tot ze tegenwoordig om een goede baan te hebben, neem je een fatsoenlijke studie gedaan te hebben. Nee, ik denk ieder dat ze inderdaad gewoon de creativiteit, de inzet, want de vermaak je toch met de hedendaagse met de lui. Kijk, de kind misschien heel veel lui vinden, maar daar hebben ze geen klote aan. Nee. Of er vindt ze niemand, omdat ze willen zo weinig mogelijk werken, zoveel mogelijk verdienen. En ja, dat weet je dus. Nee, ja, ik denk, ik zou lekker van een passie gewoon doen wat ik leuk vind. En daarvoor gewoon. Dat is wel een goede vraag, want dat wil ze natuurlijk het beste van een kind. Ja. En wat is het beste? Dat ze zich Ze happy gelukkig voelen. Ja, dat. Of gelukkig zien met Gelukkig een baan. En tot ze alles kunnen betalen, financieel gelukkig en zo. En het is nog allemaal niet zo makkelijk. Nee, dat is zeker niet makkelijk. Maar kijk, als ik iemand... wat ik zeg, ik veel maken dat nu van dichtbij met. Als ik iemand zie die heel veel passie heeft en dingen, wat ik daarvoor moet afremmen. En zeggen, hey, weet je, de kind niet, gebeurt wel, maar de kind niet tot 10, 11 uur 's avonds gewoon filmen en daarna nog even op stap en dan toch appen. Boah, ik ben kapot, dat is toch gelijk, pap. Of dat is toch gelijk, mam. Ik heb dat gezegd. Want daar zitten we nu. Ik heb daar wel op terug, hè? En dat scenario zitten we dan nu. En dan denk ik van, ik film al die passie aan. Dan gaat iedere dag met het treintje naar Eindhoven en terug. Ja, dat is ook kapot mee, denk ik. Maar goed, Ja, weet als je, het over goed staan, gewoon niks doen, hè. Letterlijk. ja, maar al weet ja. wel boer het verdient en wat er door gaat doen en wat er door dus voor terug krijgt. Maar vooral dat hem dat zijn passie is. En niet omdat hij dat moet doen. Nee, Dat dat er is wel de heer doen. dat je wil doen. En dat vind ik anders dan dat ze gaat gaan doen tegen de zinnen en dat ze daar uiteindelijk dan heel veel geld mee verdient. Dat Ja. vind ik, heel niet mijn voorkeur. Ja. Zit hier trouwens zo'n types wat Maastrichts blijft praten in een winkel als iemand anders niet Maastrichts Nee, praat? absoluut Nee, niet. hè? Ik praat 19 keer meer Nederlands. En dan totaal wel eens zeggen, oh, Maastricht. Ja, ja. Nee, maar, Nee, maar ik of- vind nee, dat maar de niet kont dat ze tegen de werk krip best, maar- groeien tot ze in Maastricht woens en tot ze daar ook pertinent Maastricht moest praten tegen de lui. Ja, daar heb ik helemaal niks met. Nee? Nee, dat is toch ook een beetje aanpassen, zeg. Kom op, hé.
Ja, nee, dus... Ja, nee, maar... Ja, maar die ik- wist het. Nee, maar... Zo zijn. Nee, maar ik zie soms inderdaad wel eens... dan heet RTV Maastricht, weet ik wat, heet weer een item gepost. Nee, heeft weer een item gepost over tot ze niemand vinden voor in de horeca te werken. Of niemand vinden voor bij Marvin op de werkvloer te staan. Op kantoor gaan zitten. Ja, Of ja, met de zo benen op de veel tafel. Ja, die foto kunnen we even erbij zetten. Ja, is goed. Nee, maar ik denk, die lui wat hij komen studeren, moet toch ook gewoon even toch even studenten hebben. Die moeten toch ook gewoon kunnen werken en geld kunnen Ze werken verdienen. tenminste. Ja, Je precies. kunt het niet van iedereen zeggen. hè? En de Maastrichteneer is dan een goed woord, maar die vullen zich soms nog wel te goed om voor dat salaris wat de student wel heel heet, dat werk te doen. Mhm. Of tot het te vermoeiend voor ze is, of te Ja. hel werken, Ja. of... Ja, helemaal mee eens. Ja, toch? Dat vergeet ze af en toe wel eens. Ja. Beetje En iedereen geven moet, en nemen, hè. iedereen moet En doen dat wat we hij toch wil, allemaal hè. Iedereen moet doen laten wat hij wil en hoe ze zich gelukkig bij voelt en happy bij voelt. Maar als ik bij Marvin een nieuwe tandenborstel kom kopen, weet ik wat, of een nieuwe stofzuiger, Dus dan ben ik van een tandenborstel. of een nieuwe stofzuiger. Dan was opletten. en hij diegene zegt op de altijd, als je werkvloer- Met een tandenborstel komt, gaat ze met 2 tv's weg. Ja, dat is woer. En verzekerd Nee, maar bij als Neco. er iemand aanspreekt in het Engels, en dan is het toch gewoon een bezem de man Positief ook fatsoenlijk te woord kunnen staan. Ja, zeker. Ja. Maar dat is wat ik net zei, dus ook steeds meer Engels praten. Yes. Heb ik Yes. no probleem met eigenlijk. Nou ja. That's the way the cookie Frans hebben crumbles. dat wel, hè? Oh, even Frans gesproken. Stephanie, ik teer eens voorbij. En jongens. goed. Echt goed. Zoek ook Zeker Is is het een rond. biologische klok? Ja, Ik ja. volg het onder de tafel. Ja, Dan word ik klepel, hè? Dan tik het 2 keer en dan weet ik tot het klaar Ik is. hoop dat Ja. ik klepel ergens hangen, maar ik ga zijn boer de klok hangen. Ze gaat de klok spelen. Ja. Ja, jongens, ik hoop voor het af te sluiten tot je er allemaal 27 november bij zit. Hè, bij Ja, onze zeker. Maastricht Geteken live. Tickets, spot goede kant nog. Moet er snel bij zijn, want Ze vol worden alleen maar is duurder in vol. de volgende fase. Ja. hè. En vol is vol, hè? Dat zeggen dat is dekser. Ja. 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 En verlaten de kerk in het midden. Ja.